John. Charles die zei het al, hij zei in 1982, ik zelfs zit van de Media United tegen net mij weer 1981. Maar de archieven van Tjoch ontsluiten binnen, dan zullen we de weer niet weten of 81 of 82. Maar inderdaad, het in fjouwer weekenden die we bij elkaar betochten, presentatiecursussen. We moeten dus presentatie op het podium verbeteren. En net alleen dat, maar ook het presenteren van de programmapunten. De presentatoren krijgt dat wat aandacht voor het Tjoch-festival. En samen in Oregon, en elk weekend hier een thema. En dat moest ik variëren en dat weer dus echt werd bij mij ontgongen. En we bleven op Stadia slepen. Dus dat weer een fantastische dagen en nachten. En dat hakte er behoorlijk in. En toen moesten we, kijk, als Charles zei die presentatie aan en het gongendieren en het thema dat hitte beste boel. En we gingen zelfs een recensie in de oude kranten ervan. En dat we in die succes dat we zijn, we gingen verder. En mij dat thema. En doen we toch de treien van die jongen in het ier. Op een bepaald stuit konden we net meer op staan, ja, blauw, water van de media in Oeron, hier dat ik er weer om. Nou, blunde een stiekje en als de archievenaars hier beginnen, dan weten we daar meer van. Maar in elk geval, toen net blauw, toen ben we, zei het ik al, naar Hempers gong, daar ben we een periode geweest. En toen komen we naar Anagen. En eerst dacht ik van hoe mag dat nou? Want daar is dan een zeeltje. Nou, dat Hagen die bouwde dat nog. Ongelooflijk, het museum. Ik was bij de evening van het Schotse Museum. En weer een lege loods. Niks water tentoongesteld. Helemaal niks. Dat weer wel de evening. Mijn naam is dus zo kwamen we bij Anaga terecht. En op een bepaald moment trok onze reizerij, wij moesten vaak voor te spelen en verleren wij een beetje de binding met John. Maar we zeggen wel dat in de verte, in Aardegeer en in de Schipseel, daar komt het nog terug. Dat wisten we wel. En op de Tjoch-deerkomst gingen we ervan. Het was fantastisch. Wat een geweldige ploeg mensen die dat nog heel goed onderkomen hadden. En nou, ze hagelijk, dus ze aan mij koor, we kunnen nog wel een aantal heren verder gaan, maar als er geen band van onder de tol van weer bij komen, dan kun je beter zitten. We sluiten allemaal een geweldig feest. En dat doen wij echt. We sluiten allemaal een akkoord, een slotakkoord. En nu zijn mensen die zullen weten, een akkoord in de muziek, dat is wanneer er meer dan 2 tonen tegelijk klinken. Dit is een akkoord. Of dat nou broekbaar is voor de muziek of net, dat is een tweede, maar dit is een akkoord. Maar we kunnen dus echt een akkoord beginnen met 1 toon en dan kan die meisje jongen, ik kan echt denken, hé, ik heb daar een oren bij, die zit echt wel in de rondte ergens en nog een. En als we minimaal 3 tonen hebben, dan hebben we een akkoord. Nou, wat wil je doen? Zullen we beginnen toon? Wat gaan we doen? Dan betekent dat volume. En neem net verkeerd om ziek te helpen, want we zijn hier meer. Dat wij echt net op het juiste moment van, maar even van tevoren stoppen en dan weer erin mengen. Dan kun je dat akkoord wat langer doorheen. Ik ga nog 1 keer.
van die tonen van pakken die lekker is van je stem. Jou voor jezelf. En wit, er is nog altijd de muziek.
je dat akkoord. En dan geven alle delen live, geven sharp omheen. En als je hem net meer een makkelijke toon hebt, zie je er maar aan door. Of je nog bij past of net. Dan is het goed. En straks geven we dan live het slotakkoord.